Het is 4 voor, dit is het Frieske Nijs. Goeiemiddag. Door de economische crisis is het al inbraken in Friesland het Aronier Botanommen. Ze hadden in 2010 nog 1450 inbraken geregistreerd. Het Aronier kwam liefst 1870 meldingen bij de politie binnen. De buurt bestiert daarbij uit sieraden, jild, mobiele telefoons en laptops. Nevens de politie die uit de verhoren blikken dat een protoverdachten haar werk kwijtrekken wien. En benamen uit Jermoed daar criminele dieren ontzetten waren. We zullen de mensen die er voor de eerste keer bij ons langskomen. En uit de verhoren blijkt dus ook dat het de eerste keer is dat ze er mee bezig zijn. En dat ze soms in de kanaal zitten. Maar het vee op het Noorderleeg, nou wolf net van 1 april af vaarwaardje. Het Frieske Geer vindt van net. En daarom zien we een rechtszaakje en pachter Pieter Bouma van Maren. Die zijn vee wolbetiet de graaide in het. Maar nevens de letter van het contract maai dat. Het Geer denkt dat het bij voorin net goed is voor de vogels. Bouma ontkent dat. En zei dat er krijgt een heel soort vogels op zijn lawn zitten. De rechter kon de beide partijen net dichter bij elkaar brengen. En constateerde dat er een jipperconflict zit. Al zouden wij u helemaal gaan volgen en zouden we u gelijk gaan geven, dan vraag ik me eerlijk gezegd af of daarmee het probleem wat u met elkaar hebt, de spanningen die er zijn, dan worden opgelost. Hoeveel jouw weken doch de rechter uitspraak. Het Fries Hienstenstamboek liet DNA-testen ontwikkelen die het verplichten worden bij de officiële hienstekeuring. De nieuwe DNA-test wordt ontwikkeld door de Universiteit van Wageningen. Daarmee kan gecontroleerd worden of een hinder geen drager is van een netweenske gen. Onbenne afwijkingen bij een vallen moet hiermee uitbannen worden. Het stamboek wil het Frieske Hienst voor de toekomst roszuiver houden en erfelijkheidsfouten voorkomen. Ja, middels het selecteren op DNA-informatie, ja, dan ben je een stuk zekerder van dat de nakomeling zou wijzen zullen, zodat je dat verwacht. Dus dat die op een hoger niveau voldoen. Maar inzet van vrijwilligers, soort wedstrijdbad van Boetenpost, toch hier hem leeuwen kennen. De koepen maar net versoepen. Leden van de zwemclub PwC willen voorkomen dat de koepen dicht. Ze werken hier aan een plan om bij een vrijwilligersorganisatie de zaak draaiende te houden. Hier praat de gemeente hier hoe de toekomst van het zwembad en de kans is groot dat Boetenpost zijn wedstrijdbad verliest. De Rier wil het bestaande bad sluiten en hopen dat er merkpartijen binnen die het een Nij- en Lietserbad exploiteren willen. Het Sneekermuurke krijgt een plakje in de bibliotheek van Snits. De gemeente, de Vereniging Historisch Sneek en de bibliotheek ben dat komen. Vlietend hier ontstier er opschoor doet de gemeente Zuidwest-Friesland de ontenkens om de Snitsgeschiedenis oprommen uit het stadhuis. Het bestaat onder andere uit namenbordjes en reclame voor Snitse producten. Na 8 jaar wachtzien is het nou eindelijk zover. Het Raadhuisplein in Drachten wordt volslijn opknapt en reconstrueerd. Juist Joen is feestelijk met de bouw uit huis hebben. Blijdschap bij de winkeliers om het plein en bij bewoners van de flat, want lang omlet is het zover na jaren van frustraties over de voortgang van het project. Lange tijd zit ze maar een zandbak voor de deur dat niet meer gebeurde. Als bestuur hebben we er een hele grote werk van gehad. Soms met bestuursleden tot in trends over gesprekken met de projectontwikkelaar. En dat gaat hier net alweer in de koude kleren zitten. De kosten binnen meer dan 100 miljoen euro voor een parkeergarage, nieuwe winkelruimtes en 120 wenningen. In 2014 moet het grootste pad klaar wezen. In het Natuurmuseum in Ljouwen het is van jou het oude moerstation die bij Artenij aan een vuurpilk versmoen waard. In december houden de politie 2 maanden die een moes met een vuurpilk de loft in zitten wonen. Het beestje had het uiteindelijk net overleven. Het Natuurmuseum heeft de astromoes kregen om hem cent te letten aan het publiek. Er zijn natuurlijk duizenden muisjes in Friesland en die gaan we niet allemaal bewaren. Maar dit muisje heeft een verhaal met zich meegekregen. De andere kant is natuurlijk dat er ook een boodschap achter zit. En daarom staat er een uitgebreide tekst bij. We krijgen veel jongeren op bezoek in het museum. Dus je kan er ook wat mee vertellen van dit is nou niet de manier waarop je met dieren moet omgaan. Hoe de hele wereld het er al omdenken west voor de astromoes. Zelfs een krant in Venezuela beruchtte hoe het nijs. Het waren er nog. Joen en vannacht kans op een bui, er stiert een hudde noordwester en het wordt een graad als treien. Morgen is het wisselend bewolkt, meest droog en het wordt 8 graden. Er stiert een krachtige noordwestenwind. Nachts wordt het dan 1 of 2 graden boven nul. En dat zag je deze kwartier. Dadelijk kun je naar Heer en naar Check. En ik meld me maar meer Friesnijs aan ze om 6 uur.